Hey yo Daniel, what's Die is this? mijn nieuwe staat en die is mijn way hoe ik praat. En zij moet nog wat zien staan met securities, ja alle miljoen my god. Vanaf waar ik er vanaf kom, mijn bro is dangerous. Ik hoef wat ik nou kom maar mijn bro die kak was klein van mij. But nou kon kreeg het groen geraakt en life is real. Dat is way hoe mensen veel in pijn kom. Hoe de fuck gaan ons met al die check en deal. En dan het al klaar gebeur, hoe de fuck gaan ons samenkomen. En als zij praat samen mij zieken, dan is zij moest fucking dom. Dan het al klaar gebeur, hoe de fuck gaan ons samenkomen. En als zij praat samen mij zieken, dan is zij moest fucking dom. Ik heb de feeling gekregen, hoe ga ik wijzen, kom kijken van mij. Ik heb mezelf en ik kan me gebleemd. Ben net zoals zij dan alleen naar het kijken. En als ik ga net en dan ga ik het wijs. Wijs ik me bra, ik ken me getijd. Ik heb de vinger, ik zal het dan wijs. Ik is aan mogen geblij in die huis. Ik heb ook gekomen, nou wil ik reis. Nou allemaal ik boelen private. Ik ga nog op en ik krijg dan guidance. Wijs ik verdien man in silence, gewoon wel langer reizen verdien. Wijs ik verdien man, ik ken ook die afie.